Ik ga hier inmiddels de eerste briefjes voor de publiekskampioen binnenkrijgen. Maar dat ben er nog maar 2, dus ik zou zeggen, vul het even in, want die taart jongen, die is heerlijk, die is lekker, lekker, lekker. Iedereen die keer nog vast zien of ik als kleermaatje of wedstrijdmaatje. Maar even op kracht komen en dan het beste beetje voor. Ja, dan ga ik weten nog van Jacob. Hij wil de volbrekers de wissel verwijzen worden. Die hadden nog belangen aan de vinger. Krijgt er bij?
Dan